Rijker ligt buiten in het zonnetje te genieten. Eeuwen die loopt daar. En hier is Kandal weer bezig. Maar wij vormen samen dus Corina en de Beestenboel. En ik wens jullie natuurlijk een hartelijk welkom weer bij een gloednieuwe vlog van ons. Werd hij aangevallen door een meeuw. En nou werd hij weer aangevallen door een meeuw, maar wel dezelfde meeuw steeds. Wat blijkt, heeft die meeuw bovenop het dak van het huis daarnaast een nest met jonkies zitten. Ja, die beschermt nogal logisch de jonkies. Een hele goede middag, lieve vrienden. Ja, het is alweer 13:43. Rijker die ligt buiten in het zonnetje te genieten. Eeuwen die loopt daar. En hier is Kandal weer bezig. Maar wij vormen samen dus Corina en de Beestenboel. En ik wens jullie natuurlijk een hartelijk welkom weer bij een gloednieuwe vlog van ons. Jazeker. En ik ga zo weer met Rijke uit. Ik heb mijn nieuwe t-shirt even mee naar beneden genomen. Want die moet ik meenemen in een plastic tasje. Naar een winkel toe waar ze nagellak verkopen, et cetera. Onder andere Big Bazaar ook. Maar er zijn meerdere winkels. En wil ik dat kleurtje nagellak hebben. Ja, dus komt hopelijk goed. Ja, dus we zullen het beleven. En ik ga hier lekker even met Rijke uit. Ik moet het daar opruimen. Ik heb weer het een en ander te doen. Maar ik was niet vooruit te branden. Ook Rebecca is niet geweest. Die komt morgen weer. Want die had vandaag ook een toets. En ik had me sowieso verslapen. Ik ben er wel een aantal keren eruit geweest hoor. Rijke die is 4 keer vanochtend in de tuin geweest. Het keuren is ook wat gedaan in de tuin. Dus daar ben ik blij om. Maar ik heb zo'n hoofdpijn. Ja, wil me niet over. Als er nou eens een keer onweer zou loskomen, want er zit onweer in de lucht. Want dat is dan bij de kerk nog te zien, het is dan weer helemaal donker. Hé, meisje lief. Leg je er lekker in het zonnetje te genieten. Ja, leg je ze. Oeh ja, jij ook bent ook lief hoor. Kijk, het is daar knap donker aan het worden. En het is, niet echt fijn. Dus wij gaan zo meteen eerst saampjes eventjes wandelen. En hoop ik niet dat het losbreekt. Daar heb ik nou even geen zin in nog. Maar ik hoop dan, ondanks dat ik bang ben van onweer, dat het wel loskomt. Want dan ben ik van die hoofdpijn af. Hoop ik tenminste dat ze niet nog meer komt. Maar ook daarom pakt het allemaal bij elkaar. Het trekt rondom dicht. Ook daar wordt het boven zee donkerder. En daar is nog mooi blauw. Maar het trekt gewoon rondom dicht. Hi kerel. Hi mijn kereltje. Hi man. Hi man. En je troep in je staart. Ik voel wat zitten. Oh, mag dat niet? Ja. Hé, mag ik dat niet doen? Dus ja, jullie weten het nou. Kijk, en hier die dikke bende moet ik opruimen. Die kan moet ook in de vaatwasser. Die heb ik bovenal schoongemaakt. En voor de rest mag de vaatwasser dat doen. Helemaal goed. Ja, ik is zoveel om in de vaatwasser gooien. Ja. Daar sta je verteld van. En dan heb ik nog een heel mooi apparaat. Daar kun je sieraden in doen. En je bril erin doen. En een waterdicht horloge kun je die er ook in doen. Ja. Ken allemaal. Maar oké, ik zou zeggen, geniet van jullie dag. Ga ik ook doen. En misschien dat jullie met mij meegenieten. Ja. Als jullie mijn vlogs zien, ja, dan geniet je sowieso van mijn... Zit het mijn haar goed, jongens? Ja, ik dacht het wel, hè. Of tenminste, jongens, dames.
Dan moet ik het aan de dames vragen, onder mijn volgers. Ja, mooi. Maar oké, ik zou zeggen, geniet ze. En komen we straks wel weer terug. Ik neem dat ding wel even mee. Hè, deze, ja, neem ik wel even mee. Want moeder... meerkoetje en vader meerkoetje, die waren gisteren weer zo lekker bezig. Maar het was gisteren veel kouder dan dat het nou weer is. Dus ja, ik doe wel even wat aan natuurlijk. Want bij de gracht is het altijd veel kouder dan elders. Dus ik trek mijn vest aan. Doe kostenvast aan. Zo. Capuchon goed doen. Die komt toch over mijn zwart-witte jasje heen. En dan, want ik doe die er overheen. Dan kan dat wel langs de gracht. Dus ik zeg dat straks, misschien dat ze bezig zijn met aanslepen van takjes. Tenminste, dat doet vader Meerkoet. En mijn moeder die was gisteren, ze heeft nog geen eieren. Want ze was gisteren op het nest helemaal aan het schoonpoetsen. Dat ze stond rechtop, nou ja. Volgens mij blijft een vogel liggen op het nest totdat zij de eieren hebben uitgebroed. En vader die verzorgt haar. Ja, dus ja, hoe en wat precies. Ik weet het niet hoe het in die wereld toe gaat. Maar dat komt wel goed. Ik zou zeggen, lieve vrienden, tot straks. Doei! Ja, lieve vrienden, we zijn weer thuis. Ik heb niets geslacht, want moeder eend, die was amper, tenminste eend, meerkoetje was amper te zien. Enkel dat snaveltje, dat stukje wit zag, die lag helemaal in elkaar. Dus heb ik me niet geslacht, vader was nergens te vinden. Dus ik dacht, ja, bekijk het maar. En daarbij, ik werd ook afgeleid en ik was ook geschrokken. Want er was van de hele week, een stijger voor een huis, omdat ze met het dak bezig waren. Nou, zo waren ze klaar, dus die stijger werd opgeramd en ingeladen op de kar. Maar er was een man, die had ook op dat dak aan het werk geweest, in de nok. Werd hij aangevallen door een meeuw. En nou werd hij weer aangevallen door een meeuw, maar wel dezelfde meeuw steeds. Wat blijkt, heeft die meeuw bovenop het dak van het huis daarnaast een nest met jonkies zitten. Ja, die beschermt nogal logisch de jonkies. Ja, dat is wel goed bedoeld, maar moet je dan ook als meeuw zijnde een persoon die op straat staat ook aanvallen? Echt, ze dook zo over hem heen en dan iedere keer wat loslaten, als jullie begrijpen wat ik bedoel. Ja, daar word je niet vrolijk van. Dus hij staat iedere keer met iets klaar van wegwezen, wegwezen. Nou, dat is niet leuk werken dan, weet je. Maar ja, ze zijn al eindelijk klaar. Het is ingeladen, dus hij kan weg uit zijn werk gedaan. Maar ook wandelaars. Gewoon degene die langslopen, die worden aangevallen. Nou, rol op, ja. Ga ergens anders dan een nest bouwen in plaats van in een woonwijk. Ja, dat behoort ergens bij de zee in de buurt, naar mijn idee. Of in alle rust in de natuur, weet ik veel maar niet. Ja, kom op zeg. Nou, dus ja, ik heb een stok gelukkig, want daar ga ik wel mee zwaaien. Maar het is wel mijn looproute, hè, met een korte loopje. Rijker moet gras hebben, eerder dat ze echt wat gaat doen, dus ja. Maar oké, ik ga een bakje koffie maken. En de diertjes even verzorgen. En daarna ga ik weg voor het nagellak. Ja, ja, want dat wil ik ook hebben met mijn verjaardag. Niet dat ik die t-shirt aantrek, maar wel die broek en dat nieuwe jurkje erbij. En dan, als het wat koud is, een zwart t-shirtje eronder. Dat vind ik weer mooier dan dit. Ja, die doe ik er alleen nog bij aan als ik niet een jurkje eroverheen heb. Ja. Gewoon lekker nonchalant, maar nou ben ik netjes. Dus ik kan nonchalant gekleed zijn met dezelfde kleding eigenlijk en ik kan netjes gekleed zijn. Want dan doe ik dat jurkje erbij aan. Maar oké, lieve vrienden, en dat doe ik later op de dag. Of morgen, doe ik nog een dag. Als dat op mijn schoon is voor dat ik jarig ben. Nou, zondag krijg ik zover ik weet geen visite. Ik krijg dinsdag krijg ik sowieso mijn zwagertje.
Wanneer Karen en Roderick komen, weet ik nog niet. Moet ik nog zien. Dus mijn zwagertje dinsdag. Wanneer Jan komt, weet ik ook niet. Want die zou kijken. Ja, nou ja, oké, ik had de lol er al in. Ga jij maar kijken hoe de trein wegrijdt naar de Helder. Ja, want hij is ook bang. Corrie is ook bang. Dus ja, die verwacht ik beide dus niet. Al als ze wel komen is de verrassing. Maar in ieder geval, dan komt Ruud 's middag om 1:00 of 3:00. Dus ja, ik weet niet. Mary is dus al geweest, dus die komt niet. Verder, ik weet het niet. Ik moet nog. Ik heb mijn surrogaatzusje Wilma gebeld. Nou ja, die is momenteel met de bloedwaarde bezig. Dus ja, dat was te hoog. Dat moet weer naar beneden toe. Dan moet ik nog iemand bellen en uitnodigen. En ik heb last van de hik. En dat is ook niet leuk, omdat het pijn. Dus, maar oké, nee, adem inhouden, dat helpt niet. Weet je wat helpt? Water achterstevoren drinken. Zullen we denken, hè, hoe doe je dat? Ja, probeer dat maar eens even uit te zoeken. Hoe jij water achterstevoren drinkt. Wel je adem dan ook ingehouden. Dus je haalt eerst je adem in, dan ga je achterstevoren water drinken. Hoe doe je dat? Ik weet het, maar ik wil het van jullie weten. Ja, zet het maar onder de vlog. Hoe jij denkt hoe dat moet. Ja. En desnoods maak je ook een filmpje, ja, wie weet is leuk. Ja, of een foto. Ja, en dan kun je me altijd nog weer vinden op Facebook. Ja, en dan kun je me daar wel eventjes per privé aanspreken. Altijd leuk, altijd welkom, je komt er maar gezellig bij. Nou, kan dan wellicht zijn gelang uit te wassen. En Ewen die zit op mijn rollator. Hé, Ewen? Nee, ja. En daar komt Rijka. Hallo meisje. Hoi, hoi. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet ze. En ik ga hier aan de slag. Ik zou zeggen, tot later. Ja, lieve vrienden, ik ben weer thuis. Druk bezig geweest. Ik ben dus naar Big Bazaar geweest met mijn t-shirt. Ik heb 2 nagellakken gekocht, maar het is natuurlijk met het valse licht is het heel anders zien dan bij normaal daglicht. En ja, en daar verschijnen natuurlijk de albuizen en dan heb je toch een heel ander licht dan dat je gewend bent. Maar ik heb 2 kleuren groen, maar ik had verwacht dat de kleinste het beste erbij zou staan, maar nee. Dit is de kleinste, maar dat is meer een beetje te fel. En dit is de grote fles. Die staat er beter bij, vind ik. Maar ja, wie ben ik? Ik hoop dat jullie dat wel zo kunnen zien. Even wachten. Zo. Ja, ik weet het. Ze kennen allebei. Dat wel. Ze kennen allebei erbij. Maar ja. Ze zeggen, doe gek en ik doe gewoon een keer die vellen er eerst op. Ja, gewoon gek doen even. Ja, moet kunnen. En uiteraard heb ik een bounty meegenomen voor bij de koffie zometeen. En ik heb meer boodschappen meegenomen. Ik heb broodjes, ik heb kruiden, want dat was op. En een zak katteneten heb ik gekocht. Dat zit onderop. Nog een fles wijn erbij voor mezelf. Want wat daarin staat is voor mijn verjaardag allemaal. Dit hondje, dat hadden Mary en ik gevonden. Ik had het aan Mary willen geven. Want die zag hem als eerste. Knuffelhondje. Oh, goeie dikkie, wat lief. Mary, ik behoor jou toe. Ja, want jij zag mij eerst. Ja, dus Mary, kom je mij ophalen of moet gebracht worden. Vertel het maar. Ja. Dus ja. Dus die behoort bij Mary, die zag hem en ik heb hem opgeraapt. Wat is dat? Wat is dat?
Nee. Is niet voor Rijka. Nee. Want Rijka maakt dat kapot. En dat is zonde. Ja. Ja, nee. Jou krijgen hem niet. Nee. Nee, nee, nee. Nee. Maar oké, ik ga verder, want dat moet dus nog. En ik moet nog voor de computer. Ik heb een heleboel te doen. Maandag, aan het einde van de dag, ben ik weer bij de kapper om de contouren te laten knippen. Maar ik denk toch ook dat ze even bovenop nog weer moet knippen. Want het wordt lang, ja, het groeit als kool. Maar even, het gaat meer om de contouren en dan zal ik toch ook vragen van knip nog even bovenop het kotter. Want ja, het zit me toch niet helemaal. Ik ben er wel blij mee, maar het is me nog te lang, weet je. Ik heb er last van en dat is niet fijn. Nee, je moet er geen last van hebben. Maar oké, het is maandag aan het einde van de dag. Als Rebecca weer weg is, als ze al maandag komt, want de hele boel dat legt overhoop, dat... We schuiven maar het maakt niet uit. Het wordt wel gedaan, weet je. Maar oké, komt goed. Ik zou zeggen, hou volle moed. En doe leuke dingen, doe gezellige dingen. En ja, hou je hart, hè, zou ik zeggen. En ik spreek jullie straks wel weer. Ja, lieve vrienden, daar zijn we weer. Ik had net met Karin en Roderick, tenminste die belden mij en een hele verhaal, een hele, ja, lekker bezig geweest. Ik ben ook bezig geweest om weer filmpjes in mappen te doen, wat allemaal op deze camera heb gestaan. Ik ben enkel, ik had meer willen doen, ik had ook sowieso eentje willen renderen, maar dat is nog niet gelukt. Of dat vanavond al gaat lukken, weet ik ook niet, want ik heb een heleboel nog te doen. Zoals daar nog een bender staat, dat moet nog gedaan worden. Ik heb wel mijn nagels al gelakt. En dat staat er wel, dacht ik, heel mooi bij. Even kijken hoe ik dat moet hebben. Ja, nou dat staat, dacht ik, toch netjes of niet dan? Die idem dito. Dan moet ik het meteen nog doen, maar ja, dat doe ik vanavond wel. Dat is die velle, dat kleine potje. Even denken. Dan zou ik nog wat zeggen. Dan is weer mijn beeldscherm raar aan doen. Ik weet niet, die valt iedere keer donker. Wat er gebeurd is, Joost mag het weten. Daar moet Roderick, die komt dan morgen dus, morgenmiddag zoals het nu staat, vraag ik toch of die er even naar wilt kijken, want dat valt iedere keer donker. Dan moet mijn plaatje, dat moet tevoorschijn komen, maar dat doet het niet. Maar oké, in ieder geval, ik ga zo meteen met Rijka uit eerst, in eerste instantie, en het is al 6:15, ook dat nog. Ja, waarom doe jij zo raar? Ja? Hallo? Ja, daar was je weer. Waarom val jij donker? Ik dat niet weten. Weet je dat? Nee. Nou, die gaat ook naar mijn werkmap weg. Dan kan die weggegooid worden. Zo. Ja, ik ben druk bezig, druk doende. Ik wil ook mijn bureaublad eigenlijk weer eens een keertje opfrissen, opschonen. Want er staat allemaal plaatjes en dingetjes op. En die moet ik allemaal eens even uitzoeken. Maar ja, ook ken er een heleboel weg. Ook moet ik wat opruimen. Maar eventjes iets heel anders. Wisten jullie bijvoorbeeld dat de corona niet nieuw is? Nee. De coronavirus is niet nieuw. Die bestond al enige jaren. En nog wel veel ouder dan dat ik ben. Ja, daar kijken jullie van op, hè? Nou, ik zal hem even openen. Zal ik het jaartal even voor jullie zeggen, wanneer de corona er al was. Maar ja, dan moet hij wel eerst openen. En dat is weer mijn Paint Your Pro. Dat is het parool. Dan kennen jullie ook nagaan hoe lang de parool er al is. Het parool, 1 september 1990. Maar, er staat... In 1946 was nog volstrekt onbekend wat de oorzaak van verkoudheid was.
Dankzij het lijden van vrijwilligers is nu duidelijk dat het ziekteverwerkers virussen zijn. In 1950 werden de belangrijkste, rhinovirussen als schuldige aangegeven. Later bleek ook coronavirussen en verwanten verkoudheid. Ja, nou, dan kan je dus niet verder lezen. Nou, het coronavirus voor verkoudheden kunnen veroorzaken. Nou, dan zie je hier die bolletjes al, hè? Ja. Zien jullie dat? Dat dacht ik. Nou, dus, het bestaat al uit 1950 en ik ben van 1957. Ja, ik word dinsdag 63, dus ja. Hoezo nieuw? Waarom geen vaccin? Vertel mij dat eens. Misschien dat diezelfde griepvaccin, die ik niet haal hoor, maar dat die er goed voor is. Ja, ik vind dit zo bizar. Waarom maken jullie je bang? Je hoeft niet bang te zijn. Waarom? Want van de griep kennen wij ook komen te overlijden. Want een griep is ook besmettelijk. Hou jij dan afstand als jij de griep hebt? Dan laat je toch ook je familie of je vrienden dicht bij je komen. Je krijgt een knuffel van hallo, liever de beterschap of wat dan ook. Nu moet je 1,5 meter van elkaar af? Ik weet het niet, maar kom op zeg. Laat je niet klein krijgen. Kom op. Ik vind dit niet normaal meer dat we ze daar in Den Haag en de hele media eromheen zo vreemd doen. Laten we ze even beter nagaan en desnoods krantartikelen doorsneupen, want het bestond al. Dus iedereen is bang om niks. Want net wat ik zeg, wat voor virus jij ook krijgt, van de oude virussen dus, zoals de griep, kennen wij van komen te overlijden. Maar geen één die er bang voor is. Geen één die 1,5 meter dan ook gaat doen. Je laat iedereen bij je komen. Je krijgt een knuffel van wie dan ook. En nu? Waar slaat dit op? Waar slaat dit op, lieve vrienden? Weten jullie het? Mogen jullie het mij vertellen? Maar ik zeg jullie, ik ben er niet bang voor. En ik wil ook niet die nieuwe, het nieuwe nu. Weet ik veel hoe ze dat willen benoemen, maar dat we voortaan die 1,5 meter uit elkaar moeten gaan leven. Dan geef ik mijn dikke vinger erom voor omhoog. Want nee, ik wil dat niet. Ik wil mijn oude leven weer terug. Kunnen knuffelen, wie ik wil knuffelen. Warmte, liefde elkaar kunnen geven. En niet 1,5 meter uit elkaar. Want dat is geen leven. Nee. We moeten vechten voor ons gevoel. Voor ons leven. We zitten nou eigenlijk opgesloten in je eigen huis. Je mag alleen nog de dingen doen wat toegestaan is. Oké, er zijn weer dingen bijgekomen wat weer mag. Zoals een beetje het uitgaansleven. Maar ook dat gaat momenteel helemaal niet goed. Nee. Ook zijn er weer meer ziekten, tenminste meer mensen opgenomen. Er zijn weer een paar overleden. Maar ze hebben dat met de griep ook niet. Kijk terug naar vorig jaar. Kijk even achterom. Ga je mee even achterom kijken? Na vorig jaar toen we die griepepidemie hadden. Hoeveel zijn er toen overleden? Ja? Weten jullie het? Meer, vele malen meer
dan tot nu op heel het geval is met die hele corona. Dus denk na. Ik wil die anderhalve meter niet. Nee. Met mij zoveel meerdere mensen willen die anderhalve meter niet. We willen bij elkaar kunnen kwezen. We willen kunnen knuffelen. We willen een kusje kunnen delen. Met die anderhalve meter, dan gaat jou dat niet lukken. Word jij opnieuw verliefd, als je vrijgezel bent en je wordt opnieuw verliefd, mag je niet eens je toenadering zoeken. Want het is jouw vriend, ja, het is je vriend op afstand. Of je vriendin op afstand. Ik vind dit geen normaal leven. Nee. Ik wil mijn leven terug zoals het was. Dat ik gelukkig kan zijn. Dat ik mijn kinderen, mijn vrienden, mijn familie kan omhelzen wanneer ik dat wil. En niet, oh nee, mag niet, van meneer Rutte en zijn aanhang. Meneer Rutte, je kan maar wat, want jij doet het net zo goed. Achter de schermen, achter de gordijnen. Ja, oh, jij vangt ook familie op en vrienden op. Krijg ook knuffels achter je gordijnen. Dus wie ben jij om ons zo te behandelen? Jij maakt ons bang met de hele media erom. Zo, ugh, ik heb gezegd, ik heb geen verstand voor die hele politieke partijen toestanden niet. Maar ik wil wel mijn leven terug. En met mij meerdere, meneer Rutte. Zo, .nl.